Henk de Jong zal het eerste elftal van Harkemasse Boys op tiensjes en toonsjes trainen. Op sneeuwen worden de taken ondernaam door Konrad Ongersma en Willem Wening. Zij staan ik langs de kant bij de wedstrijd. Een nieuwe trainer die voor dagelijks alle trainings en wedstrijden oernemen koer wie geen optie. We hebben met Peter trainers praten al. Die er per direct van komen, maar we zijn ja, dan gaan we druk en dan zetten we direct weer de verkeerde ervoor of het klikt net en dan hebben we een probleem. Dus laten we even rustig blijven. We hebben intern wel even overleg gevoerd van hoe gaan we hiermee om. Op zich staan we er niet om te juichen dat fulltime medewerkers van de club dingen erbij doen. Alleen in dit geval was het wel een heel bijzonder verzoek. Vlinier hoopt Harkemasse Boys Cambuur nog uit de brand. Doet de Leeuwarters droomend verlettingen van een nieuwe assistent-trainer. De clubs weten elkaar in minnetijden dus goed te vinden, zo vind ik Henk de Jong. Ik denk dat er in de toekomst, en dat is misschien wel leuk, dat we misschien wel eens wat met Harkemasse Boys samenwerken kennen. Dat dit weer een aanzet is om misschien daar te zeggen, nou, dat kan spelers spelen. Zie je de mogelijkheden daar. Want ze spelen dan elke week wel op een topniveau. Geen man. Het conflict tussen haartrainer Wiep Rodenhuis en assistenttrainer Mark van Meels waren het naast organisatorische zwierigheden. Ik was een soort frustratie bij de club. Ik vind dat super slecht hier natuurlijk. Hij kan het eisen wat er wil. We hadden Mark van Meel gaf bij de A-selectie bij Helle. En die kreeg een functie bij de jeugd. En dan wil Wiep wil absoluut dat die man een stadionverbod niet kreeg. Nou, dat bepalen we zelf wat we met die jongen doen. Kun je hem er dan nog uitkomen? Want het voelt zien hoe het zit. Ja, het is een moeilijke zaak, maar ik zei net of we er net uitkomen kunnen. Wiep Rodenhuis had hem een paar weken ziek melden. Hij wil net op het nijs reageren.